te laat. Anne heeft een advocaat en ik nu ook. Ik zit hier mijn beklag te doen en jij ligt af te zien. Hoe gaat het? Heb jij veel pijn? Als een pijn die beter te verdragen is dan de oe. Maar ja, we gaan er misschien nog niet veel aan hebben, maar er komt een dag waarbij dat die pijn weggaat. Dat vermindert en dat stopt. Dat is echt waar. Ja. Hey. Dag Rosa. Mayra. Bon, ik ben blij dat ik u gezien heb. Goed herstellen, hè. Ik wens u veel sterkte. Jij ook veel sterkte. Belangrijk, loslaten. Zodat je kunt doorgaan met je leven. Ben ik nog niet aan toe, vrees ik. Salut, hè. Dag. Ze gaan uit elkaar. Anne en Mayra. Ja, ik had er al iets van gehoord van Marianne, maar het is dus definitief. Ze had gehoopt om samen oud te worden. Ja. Is de specialist al langs geweest? Nee. Ik ben moe. Echt moe.